Dan was er gisteren een brutale overval op een juwelier op Sint Maarten. Dat gebeurde iets na 5 uur 's middags. Toen kreeg de centrale meldkamer van de politie in Phillipsburg een melding over een overval bij Splash Jewelry. Dat bevindt zich in de Simpson Bay Resort. 3 gemaskerde verdachten, gekleed in donkere kleding, arriveerden ter plaatse in een voertuig waarmee ze opzettelijk de voordeur van de juwelierszaak ramden om toegang tot het pand te verkrijgen. Tijdens het incident werd de eigenaar van de winkel aangevallen en met een breekijzer op het hoofd geslagen door een van de daders. De spoedeisende hulp was snel ter plaatse. De verdachten zijn er met een onbekende hoeveelheid sieraden vandoor gegaan en ze zijn dus gevlucht. De politie is hard op zoek naar mensen die iets hierover kunnen vertellen en ze zijn op zoek naar de daders. Er is een video die je nu ziet, maar er is ook een andere video op sociale media gebracht van een overval op een juwelier met veel meer betrokkenen. Lijkt erop dat dit niet de video is van de overval gisteren op Sint Maarten, maar dat eerder heeft plaatsgevonden en we weten niet waar.